Hallo allemaal, vandaag gaan we dit hier maken, een ijsblok met daarin een roos of een ander voorwerp, zo je wil. En om dat te maken gaan we gebruik maken van een ander programma dan After Effects. We gaan namelijk gebruik maken van Cinema 4D. After Effects maakt het niet zo gemakkelijk om 3D objecten te maken, maar dat kan wel op een heel eenvoudige manier in Cinema 4D. Vandaar dat we daar eventjes mee gaan werken. Als we ons 3D object hebben gemaakt, dan kunnen we het wel importeren in After Effects en het in After Effects verder afwerken. Dus dat is wel handig. Om dat programma te installeren, de Cinema 4D, vind je in lesmapje 10 een map Cinema 4D. En in de map Cinema 4D zit ook nog een installatiemap. En in die installatiemap vind je een setup.exe. Daarop mag je dubbelklikken om de installatie te starten. En dan mag je de verschillende stapjes van de installatie doorlopen. Op een gegeven moment zal er dan gevraagd worden om een serienummer in te geven. Dat kan je een mapje hoger vinden onder Keygen. Daar staat een programma. Daarop klik je 2 maal. Ik zal het eventjes voordoen. Het kan dan zijn dat je eventjes een melding krijgt van jouw software, van je antivirus software. We gaan dat uitvoeren en dan kan je hier op de knop Generate klikken en dan genereert hij een serienummer. Dat plaatst hij onmiddellijk op het klembord, dus dat ga je niet zien. En zoals je ziet krijg je dan een melding. Ik ga daar eventjes niets mee doen. Toestaan ga ik eventjes zeggen. Anders dan gaan we hem niet kunnen gebruiken natuurlijk. Dus je klikt op Generate, er wordt een kopietje geplaatst op je klembord en dan kan je dat plakken in het installatievenster zelf. Als de installatie dan voltooid is, kan het zijn dat er nog enkele updates bij geïnstalleerd worden, laat dat rustig zijn gang gaan en uiteindelijk sluit je de installatie af. En dan zal het programma opgestart worden. En dan krijg je dit werkvenster te zien. Het is een beetje te vergelijken met After Effects. Je hebt bovenaan een menubar. Daaronder heb je de gereedschapsbalk. Aan de linkerkant heb je ook een gereedschapsbalk. Die zullen we niet gebruiken, deze bovenste wel. Hier heb je nog een Objects panel. Daar zitten allemaal jouw objecten in, onder andere de kubus die we zullen maken. Hieronder zitten dan instellingen voor hetgeen wat je hier aangeduid geselecteerd hebt. En hieronder heb je dan een tijdsbalk waar je kan gaan animeren aan de hand van keyframes. Dat is de knop voor keyframes. En hier beneden heb je dan een material panel waar dat je materialen kan toevoegen. Dat eventjes in het kort, dat is hetgeen we nodig zullen hebben om het ijsblokje te maken. En we kunnen niet anders dan eraan beginnen. En we beginnen ermee bovenaan in de gereedschapsbalk. Daar staat een kubus, daar mag je 1 keer kort op klikken en dan wordt die hier meteen toegevoegd in jouw, ik zal het composition panel noemen. En dat is onze kubus die uiteindelijk ons ijsblokje zal worden. Die zie je hier ook weer staan, cube. En hier onderaan heb je dan het cube object en dan een aantal instellingen die je kunt doen. Wij zijn op dit moment bezig onder het kopje object. En daar gaan we een vinkje plaatsen bij fillet. En dat zorgt voor de afgeronde hoeken bij jouw ijsblokje. De fillet radius die gaan we wat verkleinen, want nu zijn ze behoorlijk afgerond. Ik wil maar een beetje afronding hebben. Dus daar maak ik 11 van. Dan krijg je kleine geronde hoekjes. En de fillet subdivision, dat is hoe mooi dat het, gekromd is. Die zetten we op 1. Dat is meer afgevlakt dan gekromd dan. Zoals je hier ziet, hier heb je meer een vlak dan een kromming op dat moment zitten. En zo is het begin van het ijsblokje aangemaakt. Het belangrijkste daarbij is dat je er het juiste materiaal op gaat toepassen, in dit geval ijs. Een materiaal toepassen, dat kan je in het Material panel. En dat kan je tevoorschijn toveren via de menubalk. Daar staat Window. En daar kies je dan voor Material Manager. En dan komt die tevoorschijn.
Die staat hier bij mij. Het is niet duidelijk aangegeven. Je moet het echt herkennen. En je kan het herkennen aan die 4 knopjes hier. Hè. Create, Edit, Function en Texture. We gaan in eerste instantie een materiaal creëren. Dus we kiezen voor Create. En dan voor New Material. Dan verschijnt er een nieuw materiaal. En dat wordt altijd vergezeld van een bol. Daar klik je 2 maal op en dan kom je in de instellingen terecht voor het nieuwe materiaal. En daar gaan we beginnen met color. Ik klik ook eventjes op het woordje color om mij te verzekeren dat ik juist zit. Daar staat al een vinkje bij, dus dat wordt toegepast. En wat gaan we doen? We gaan hier die sliders bij de kleuren wat aanpassen, want ijs heeft een blauwachtige kleur. Dus gaan we zorgen dat het blauw overheerst. Ik geef rood waarde 225, groen geef ik ook waarde 225 en tot slot blauw geef ik waarde 255. Als we dan het voorbeeld al eventjes willen bekijken op de kubus, dan gaan we dit is het eindresultaat dat je ziet. Wel toegepast op een bol in dit geval, maar dat is zo ingesteld. Dat gaan we slepen naar de kubus. Als we erop gaan staan, dan zie je ook een pijltje dat naar beneden wijst. En dan laat je het los en dan wordt dat meteen toegepast. Wil je het ook uitgerenderd zien? Dan klik je bovenaan in de gereedschapsbalk op hier dat eerste klepperend dingetje. Dan zie je hoe dat het eruit ziet in werkelijkheid in het gerenderde tijdperk, zal ik maar zeggen. En dan gaan we verder. We gaan verder met reflection, want glas reflecteert ook wel een beetje, niet heel veel, maar toch wel wat. En voor reflection gaan we gebruik maken van een texture. En die texture die heet freesnel. En als je dat woord geselecteerd hebt, dan klik je er ook nog eens op en dan zie je hier de gradient die erbij hoort. Die gradient gaan we aanpassen door op het tweede potloodje te klikken, dat is het zwarte. Daar klik je 2 maal op en dan neem je een donkerdere grijze kleur daarvoor. En dan druk je op OK. En dan kunnen we weer eens kijken naar een voorbeeld. Wat dat tot nu toe geeft is dit. Een kubus die wat verhuld is in een zwarte achtergrond. Maar we zijn dan ook nog niet klaar. Het volgende dat we gaan doen is naar transparency. Want een glazen kubus die schijnt door. Dus die is transparant. Dat vinkje zet ik ook aan. En ook hier ga ik de kleuren weer aanpassen. Rood maak ik 226. Groen maak ik 230. En blauw maak ik 249. En dan gaan we weer een voorbeeldje bekijken. Dat levert dit op. Dus we kunnen er al een beetje doorheen kijken. Dat zie je nu. Dan moeten we ook nog de refraction instellen. Dat is de weerkaatsing. En voor glas is dat 1.3. Je kan die getallen opzoeken op het internet, welke dat je daarvoor best gebruikt. Ik klik eventjes weg en ik ga weer een voorbeeld bekijken en dat ziet er zo uit. Het is een beetje raar op dit moment, maar het komt nog helemaal goed. Het volgende dat we gaan doen is naar displacement. Displacement dient om zo dat golvende karakter in het ijs te brengen, dat het ijs niet meer zo vlak is. Dus daar zet ik een vinkje bij. En dan gaan we ook weer naar de texture en bij texture gaan we ditmaal kiezen voor noise. Dat geeft op dit moment nog niet veel resultaat. Dat is zo omdat we subpolygon displacement nog niet ingeschakeld hebben. Dus dat schakel ik in. Dan kijk ik nog eens. Haha. En dan krijgen we iets meer ijsachtigs te zien. Ik ga mijn subdivision level ook wat hoger instellen voor wat meer kwaliteit. Dan krijg ik dit te zien. Dat begint er al op te lijken. En dan gaan we ook nog eens op het woordje noise zelf klikken. Dan kunnen we de instellingen voor de noise maken. En bij global scale gaan we dan een percentage instellen van 250%. Ook daar gaan we weer eens naar kijken en dan zie je dat dat golvende wat groter, wat meer uitgerokken wordt.
Dan gaan we nog eens een kijkje nemen bij Specular. Daar staat al een vinkje, dus ik klik op het woordje zelf. Daar ga ik waarden ingeven bij height. De height die maak ik 100%. En dan bekijk ik dat meteen ook weer eens. En dan de fall-off geef ik waarde 2%. En de inner width die laat ik staan. En dan krijg ik dit. Een mooi blokje al. Maar dat is alles voor het materiaal voor het ijsblokje. Dus dit sluit ik af. Alleen ga ik mij wel verplaatsen zodat ik voor het ijsblokje kom te staan. Hoe doe je dat? Wel, bovenaan in je composition panel heb je 4 knopjes staan. Het eerste dient om het geheel naar linksboven, rechts of onder te bewegen. De tweede knop heb ik zelf nog niet gebruikt, maar de derde dient om te draaien. Wat je moet doen als je die wil gebruiken, is klikken en meteen slepen. Dus niet loslaten, klikken en meteen slepen. Dat is de enige manier waarop het werkt. En plaats je dan dat je mooi voor de kubus staat en bekijk dan nog eens het voorbeeld of dat het er goed uitziet. Het ziet er op zich wel goed uit, het is nogal behoorlijk wit, maar daar gaan we nu iets aan doen. En daar gaan we iets aan doen door lichten toe te voegen. En lichten toevoegen, dat kan je doen in de gereedschapsbalk met de laatste knop, de lamp. Daar klik je op en die wordt automatisch in het centrum toegevoegd. Het eerste licht ga ik naar boven en naar rechts verplaatsen. Je ziet hier meteen ook het schijnsel van het licht. En dan kan je hier onderaan bij Intensity nog de intensiteit van het licht instellen. Dat zet ik op een 75 bijvoorbeeld. En dan kunnen we altijd alles gaan kijken wat dat in een voorbeeldje geeft. Zie, dat maakt al iets heel anders. Dus mijn achtergrond wordt mooi doorzichtig daardoor. Ik ga een tweede licht toevoegen. Dat tweede licht dat plaats ik achter mijn blokje. En ook nog wat omhoog. En dat geef ik een andere intensiteit, bijvoorbeeld 31. De waarde die je daarvoor kiest, dat maakt niet uit. Het is alleen maar de bedoeling dat je niet alles dezelfde intensiteit geeft, zodat je verschillende invalshoeken krijgt. En dan nemen we ook nog een derde lichtje. Dat gaan we aan de linkerkant plaatsen. En iets omhoog. En misschien zelfs nog iets meer naar links, dat die de linkerkant beschijnt. En daar gaan we ook weer een intensity voor meegeven, in dit geval van 67%. En in de gereedschapsbalk klikken we hier dan weer op en dan krijgen we dit als resultaat te zien. Een mooi ijsblokje. En dat ijsblokje dat gaan we nu nog op een schuine kant zetten, op een ribbe. En om dat te doen gaan we dat eerst moeten selecteren hier in dit panel. Dus ik druk op Cube. En dan wil ik draaien en daarvoor ga ik in die gereedschapsbalk naar die 2 pijltjes. En daarbij komt het woordje Rotate te staan. Dan neem ik de blauwe lijn vast en dan ga ik draaien over een hoekje van 45 graden. En dat is eventjes precisiewerk. Zoals je merkt, met een mousepad niet gemakkelijk. Maar ik probeer. En ik zat er net op. Voilà, perfect. En dan ga ik nog eens naar het gerenderde exemplaar kijken. En dat ziet er perfect uit. Dus zo mag het zijn. Mijn blokje is klaar, alleen moet er nog iets inkomen. En daarvoor kan je bij voorkeur gebruik maken van een PNG-afbeelding. Die je zoekt op het internet. Of als je een eigen afbeelding wil gebruiken, dan kan je die uitknippen, zodat je alleen maar hetgeen je echt wil laten zien in beeld laat en de rest niet. Want het is niet echt mooi als daar randjes in die kubus komen te zitten. Dan heeft het niet echt veel zin dat je er een kubus rond zet, natuurlijk. Nu, ik heb zelf een roos voorzien in de projectmap. Dus die kan je gebruiken. Een PNG roos is dat.
En we gaan die toevoegen, maar we gaan die toevoegen als een materiaal. Dus ik doe create new material. Daar komt weer zo'n woordje bij te staan, een bol met een mod 1. Ik dubbelklik er weer op om dat toe te voegen. En dan ga ik mijn vinkje al weghalen bij color. Ik moet niet gaan kleuren. Ik ga wel een vinkje plaatsen bij luminance. En bij luminance kan ik een texture invoegen. En die texture, dat wordt dan mijn roos. De roos die staat in les 10. Roos PNG. Dus daar klik ik 2 maal op om die toe te voegen. Dan zegt hij, this image is not in the project search path. Do you want to create a copy of the project location at the project location? En dan zeg je ja. Dan maken we een kopietje. En dan is hij ingevoegd. Het vinkje bij specular gaan we ook nog weghalen. Maar we gaan wel een vinkje in de plaats bij alpha plaatsen. En alpha, dat zorgt ervoor dat de achtergrond weg is, want nu zie je hier nog een achtergrond. Dus bij alpha gaan we hetzelfde doen. Bij texture klikken we op de 3 puntjes, voegen we roos PNG toe. Bij de foutmelding of bij de melding zeggen we weer ja. En dan wordt deze toegevoegd. Je ziet dat die roos in de vorm van een bol zit op dit moment. Dat is telkens zo, alles begint in de vorm van een bol. Maar we willen die gaan gebruiken in een kubus, dus we gaan die vlak maken. En dat kan door er met de rechtermuisknop op te klikken en dan te kiezen voor plane. Dan krijg je een vlakke roos te zien. En dat was alles daarvoor, dus deze ga ik sluiten. Je ziet hier ook je materiaal nu aangemaakt in het material panel. En we gaan een vlak toevoegen en op dat vlak zullen we dan de roos plaatsen. Dus ik klik iets langer op de kubus en dan zie je dat je ook een vlak kan toevoegen. Een disk kan bijvoorbeeld ook, maar een vlak gaan we toevoegen. Dat vlak dat ligt dwars door mijn kubus heen. Ik wil dat zo niet hebben liggen, ik wil dat recht hierdoor hebben liggen. En dat kan je hier instellen bij orientation. En bij orientation neem ik dan plus Z en dan komt dat vlak mooi doorheen de kubus te liggen. En op dat vlak dat hier is bijgekomen ook, ga ik als materiaal die kubus mag ik niet zeggen, die roos toepassen. Dus ik neem deze vast en ik sleep die naar het plane. En dan wordt mijn plane vervangen door mijn mooie roos. Die roos is een beetje groot, dus die gaan we verschalen. Verschalen kan je via de gereedschapsbalk, deze knop. Dan krijg je die hendeltjes te zien en dan slepen we die mooi in, dat die in de kubus past. En als je dat zou willen, kan je hem ook nog met hier de live selection op de juiste plaats in de kubus plaatsen. En voilà, hij is aanwezig. Dus dat zit goed. Ik ga een voorbeeldje bekijken, want ik wil weer zien hoe dat eruit ziet. En nu zie ik dat hij naar mijn zin toch net iets te veel beneden ligt. Dus gaan we eventjes terugkeren. En trek ik hem terug omhoog. En dan kijk ik nog eens een keertje opnieuw en dan ligt hier al wat mooier bij. Wat we dan nog moeten doen is deze kubus laten draaien samen met de roos die erin zit. En dat gaan we doen, zoals in After Effects, aan de hand van een nulobject. Want de kubus moet draaien en de roos moet draaien, dus we verbinden die allebei met een nulobject. Maar een nulobject moeten we eerst invoegen. En een nulobject dat staat ook onder de kubus, dus je klikt er wat langer op en dan het eerste wat je tegenkomt is 0. Dat is dus een nulobject. En we gaan onze roos, dus de plane, daaraan vasthangen. Door die op de 0 te slepen. En onze kubus gaan we er ook aan vastmaken door die op de 0 te slepen. Dus dan hangen die allebei vast aan dat nulobject. En dan klik je zelf nog op het woordje nulobject, zodat de 2 woordjes eronder cube en plane ook allebei oranje worden. Dan klik je hier onderaan op coord, van coördinaten natuurlijk. En nu zullen we de H gaan animeren.
En daarvoor ga ik eventjes op die letter H klikken. En ik ga Ctrl klikken op het bolletje voor RH. Dat wil zeggen, ik ga daar beginnen met animeren. Ik ga daar een keyframe zetten. Hetzelfde bereik je trouwens door hier op te klikken. En dan neem je hier een scrublijn vast. Die zet je wat verder, zolang als dat je wil dat je animatie duurt. Bijvoorbeeld 45 frames. Dit staat allemaal uitgedrukt in frames. En dan geef je die H een andere waarde, 360 bijvoorbeeld. En dan klik je weer hier op keyframe, zodat je weet dat daar een keyframe komt te staan. Dan plaats ik mijn scrublijn terug naar voren en dan zie je de animatie al gebeuren. Met de groene pijl kan je die animatie ook afspelen. Dus die draait volledig rond zijn eigen as. En heb je dat gedaan, dan kan je hier onderaan instellen hoe lang dat jouw animatie moet duren. Nu staat dat op 90 frames. Ik ben gestopt op 45 frames. Dus ik ga hieronder typen 45. En dan wordt jouw tijdspanne meteen ingekort tot het aantal frames dat je ingaf. Dus mijn animatie is gemaakt. Is volledig in orde. Het enige wat ik nog moet doen is gaan renderen. En renderen, de instellingen maken daarvan toch alvast, kan je doen bij die derde knop van het renderen met het tandwieltje bij. Dus dat staat voor de instellingen. Daar klik je op. Aan de linkerkant heb je dan een aantal algemene instellingen die je aan de rechterkant meer kan specifieren. Bij output kies je voor log ratio en width laat je op 800, height op 600. Wil je het groter hebben, mag dat ook. Dan iets lager heb je nog frame range. Daar kies je voor all frames. Dan gaat hij alle frames gebruiken en dan schrijft hij ook automatisch op van frame 0 tot en met hoeveel frames je had aangeduid. In mijn geval 45. Anders gaat hij maar één framepje renderen en dat is natuurlijk niet voldoende. Dus dat was 1. Als tweede heb je het puntje save. Daar staat een vinkje bij save, dus dat is al goed. En dan bij file klik je op de 3 puntjes en daar ga je een locatie op geven, les 10. En dan ijsblok bijvoorbeeld, en ik heb er hier al gemaakt. Dus ik ga een volgende maken. Ik geef dat de naam ijsblokje. Dus je moet ook al echt een bestandsnaam opgeven. Dat is heel belangrijk. Niet alleen de map aanduiden, maar echt een locatie opgeven. Opslaan. Dus dat wordt toegevoegd en dan gaat hij daar automatisch nummertjes achter zetten. Het alpha channel ga je inschakelen, want je maakt gebruik van doorzichtigheid, dus dat moet. Straight alpha ga je ook inschakelen. En dan die include sound, we hebben geen sound gebruikt, dus het hoeft er ook niet bij. Tot slot hebben we dan nog de anti-aliasing. Daar gaan we de beste kwaliteit voor gebruiken. En het maximum level gaan we daar instellen op 2x2. En dat zijn de instellingen. Dan mag je dit venster ook sluiten. En als je dan echt wil gaan renderen, dan klik je op de tweede knop. Daar. En dan begint hij meteen te renderen. Hieronder zie je de framepjes voorbij lopen en boven zie je dan het renderproces dat zich voltooit.